staan nog niet eens achter tevoren, dat valt mee. Daar? Op de tafel. Ga je, Arjen? Arjen, rechtop. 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 Arjen. Ja, nou. Ze hebben zeker vaker opgezeten, Ilse. Ja. Ja. Ja, het is te zien. Nou gaan we echt lachen nou. Ja, nou mag ik nog. Dit is dat humor. Ja, maar kijk, moet ook Kom ik op een paard. Dan wordt lachen, hè? Ik Kijk ging al aan even de op. verkeerde Sukkel. Zei dat jullie het zo op hadden. Ja, kom op. Maar begin alvast maar, joh. Je moet er alleen op kunnen komen, hoor. De manen pakken, je poten in de steugel. Steugel. Daar ging ze bijna. Bijna aan de andere kant. Ka, deze kant. Oké, you are the best rider. Hey Ka, kijk eens. What you was big lady, hè? En nou you are Ik had ook. Nee, ik ben echt zo'n stijf Hollands paard. Ja, man. Buik, dus ik ook echt. Ja, alles is zien, man. Ik moet in de haren. Ik vind het wel hoog, hoor. Hoor? Hoor. Kinderen. Kinderen. Ja, ik ben niet gewend, hoor. Nee, ik ben niet gewend. Oh, ik zou moeten shaken. We hadden het kleine paardje straks. Ik weet niet welke paard Ja, dat je vond hij zo. Ik weet niet. Dat witte kleine. Ja, ik is dat hier naar voren. Nou, welke keer? Hey, rechterop zitten. Rechterop zitten. Hey, ik kom al nu al. Kom er nu al, ja? Ja. Ja, hoe gaat jou zitten? Zo ja. Paardje is toch zacht, die bank is toch niet. Paard al aan stas. Weer over. Nee, I can do anything. Very well. Very well. Goed zo. Bas, bitte, Bas. Bitte nicht voor de hand. Ja, iets verder. Gewoon. Jammer. Dit van de Ja. Laat hem gaan. Het moet natuurlijk vallen, hè? Houden. Dat is het. Ja, order Gemaakt zijn. order. No, wait. Ogen open. Niet goed, hè? Kom die hand. Nadia? Alles klaar? Julia. Julia hier. Come on, boy. We're nearly there. I'm so hungry, I could eat a horse and taste like. Yeah,
Stick 'em up, pal. So who do you think you are, Mr. Sheriff? Don't mess with me. You'll regret it. Yeah. Don't mess with me. You'll regret it. Don't mess with me, or you're dead. Hallo. Daar is Noor. Kijk hier. Hij gaat niet zo snel vandaag, hè? Sorry. Well, no, a little strong-minded, you know. It's sometimes it falls apart. So it's right, but just Hij falls staat op apart. te staan, joh. Dan krijg je Parkinson van. Wat zei je? Parkinson. Wel goed varen. Hij blijft gewoon lopen, geloof ik. Ja, je moet hem ook weer op de mooie kilometer drukken om uit te halen. Hey, we gaan niet buiten, hè? Nee, Alibaba, hè? Dit is Alibaba. En de 7 euro's. You know, the front horse is called the carriage, the carriage pizza. Jongens, taal. Ja. Hij reageert niet. Jammer. Hij is al wat? Niet met een tasje over straat. Ik moet in Nederland ook wel boodschappen doen. Moet hier ook boodschappen doen? Nee, die andere die heeft 60 gastronomie of zo. Allemaal liter. Ja, maar dat doet ook met je tanden. Als je je tanden hebt, gaat hij helemaal te gooien. Nee. Ja, ik ging al naar bed. Ik denk, gaat hij nou een ton douchen? Hoe zoek ik te gooien? Een half uur in de douche zoeken. Ik had een foto. Of op de camera. Nee, ik kom met de camera. Ja, dan krijg André dit. Maar die hadden mij weg hoe besopen was het alweer. Welkom! Ja, ik ben eigenlijk gesopen. Nou ben ik kan ook niks doen hoor. We werden gedwongen om veel te zuipen, dus dat kan ik eigenlijk niets doen. Maar ik probeer een beetje nonchalant over te komen, maar dan kan ik verder over eigenlijk uitdrukken. We zijn hier dus op vakantie in Griekenland, maar dat komt wel goed verder, want ik praat niet voor mij niet helemaal lekker denk ik, want ik heb heel bier. Ik heb 4 draakjes gehad en ik heb 4... 4 draki? Ja, ik weet ook niet. Raki was het. Raki, een flesje bier, want we zijn net bezig geweest naar een museum. En het museum was echt al wat drank gehad en zo. En, ja, ik kan iedereen aanbevelen om erheen te gaan, maar ja. Maar heb je ook lekker gereden? Ja, ik heb heel erg gereden op 2 vrouwen. En, ja. Wat waren de namen, wat ze? En dat, nou ja, dat is ja, Nicole en Petra. Ja, weet je dat heel zeker? Volgens mij waren het heel andere namen. Ja, het was Zat je niet op Alibaba? ja, Alibaba. En die zie jij voor een vrouw aan? Ah, dat was Wat is jouw naam? mijn naam? Ja? Kijk, ik heb mijn naam nog wel. Nee. Bakkie. Nee. Wat had je Servas. Je had een ander. Servas. Ja, Servas. Servas, ja, Servas, ja. Hey Beatrix. Mijn naam is Servas. Leef je nog? Mijn naam is Servas, hebben ze mijn naam. Ik leef nog. Beetje veranderd omdat mijn naam niet uit te spreken valt hier in Griekenland. Dus de eigenaar heeft gezegd van Servas. En ik heb gereden op Alibaba. Maar We drink for the third and sexy queen back. yeah, Go. I fucking free man. 2, 3, 1, 2 fingers. nee, 3 times. We start together from 3. Start together from 3. 3. What's your name? Beatrix. Sorry. Ga je omhoog schudden? Nee, 2 3. The second time you didn't say that. You must say it loud. Opnieuw, shout. Yeah. That's the kid. You will start. 1. Is goed zo, hè? Good game, hè? Yeah, good game, yeah. Ze speak? Ja, ze speak. Mama, je spiekt hoor. Ah, okay. Go. Are you married? Are you married? No? 2 vingers, tot daar. Basta. What you do here? Very good. No! Very good! You must fake it! Go! First time. You start one. How much for the door? How much you give? Second time. Concentrate.
recht houden. Hier gaat voor. Maar jij gaat staan, jij kan. Hij zit achter. Maar die heb je eigenlijk niet nodig, denk ik. Niet 1, 2, 3, 4, 5. Je moet het goed naar rechts doen. Die zit nog om het bos.
andere kaart ben je kwijt. Dan zou je toch een ander bordje moeten zoeken. Naast dan. Oké. Kom maar. Kansman, gezellig hè? Even opletten. Oh joh, ja. Heb je je oren wel eens gevoeld? Aardig diep. En dames en heren, dit was Miss Piggy weer. Zou je niet te groot gaan? Jij had niet kon rijden, maar... Ik zei niet dat hij niet kon rijden, ik zei dat hij niet veel ervaring had, dat heb ik gezegd. Ja, dat is goed. Maar ja, laten we het maken. Ik wil niets scheppen. Oh, kom, maar je ging die dingen staan, toch? Ik ging op de auto staan, ja. Gaat het niet wel eens ooit ergens wel? Kinderbijstand naar de maan. Ja, op rammen. En bij elkaar aftellen nu. Ik vind dat je dat goed kunnen, maar smaken doen. Oké, Joost, gooi. Lukt het wat? Hij deed best wel met schuursponsje. Dat je niet eens niet vertellen. Dit is een aardige Mexicaan. Hè? Waar? In Camino. In Camino, maar je moet zo lang wachten, gaat niet uit. Is terug. Koos en doos? Nee. In zijn eigen lijst, man. Dit is onze pieshoek. Dat weet ik wel, ik heb net staan piezen. Schiet op, ik moet piezen. Ja, dat weet ik, maar dat hoor je nou aan zo straks allemaal weer terug. Ja, maar het is ballen, hè? Ja, die ringen. Ja, blijkbaar wel. Oh, achter de overkant.
Staat het er alweer op hoor. Ik hou hem bij jou. Oh. Heerlijk. Ja, neem nog dichterbij aan. Je hebt alleen letter erop welke ik ken. En als ik zo'n paal zie, dan denk ik meteen... Mooi lam nu wel. Ja, maar vertel eens over het dorp. Het is een oud Grieks dorpje met een wit huis met blauw, echt het Griekse stijl. En hij staat aan. En ze wonen allemaal oudjes, die gaan we straks ontdekken. En nog maar weer. Nou wat? Mamma mia, here we go again. My, how can I resist you? Hier woon ik dus. Veel uitzicht. Vlakbij het strand. 200 meter lopen. Hartstikke gezellig hier. Elke dag schone lakens. Ja, een stukje geld. Ontbijt is ook hartstikke goed. Je betaalt er wel voor, maar het is de Zelfs- moeite waard. Zelfs nog een extra verdieping. Kost een procentje, maar Ja. krijgen we wel. Hey, welcome! Welcome to my house. We staan hier dus in een geweldig stukje. Hier slaap ik dus, hier. Het is altijd aan de andere kant. En zo met ja, slaapzakken. Het is een beetje hoog, maar het geeft niet. Het heeft een geweldig uitzicht, op het dakje, spoortje. Ja, geweldig. Ik ben er kapot van eigenlijk. Het is hier fantastisch. En ja, ik ben moe. Andersom. Even vanaf vanaf. Nee joh. Nou, ik weet Ali que trabalha. Hè? Ali que trabalha. Janus? Ja, is Ja, die heb ik nou volgens mij nog nooit gehoord. Hé, wat ze? Was jouw zijn nodig aan het takieren? Wie? Was jouw zijn nodig hier? Ja, wil je nou een tequila dan? Wat? Nou, een tequila. Dat is goed. Jongens, you want een tequila? With salt and yes? En ik woon uit Hilversum. En dan is het dezelfde tijd goed waar. Genees is gezellig samen zijn. Het is een gezellig samen zijn, ja. Jeetje, wat jeetje. Nou André, je gaat je eerste tequila. Ja, ja, ja. Zo ben je. Dank je. Ja, ja, ja. Maar gewoon één likje hoor, de rest voor je. Lik even likken. Gelikt? Ja, Nog een keer, nog een lik. Nee, Gewoon alles. helemaal likken gehad. Hoppa. En dan drinken. Oh, Ja, goed. Helemaal één keer. In één keer achterover. Kom op. En nou die citroen in je mond. Ah, dat is echt. In je mond. Zo, dat is echt heet. Ja, je citroen ook. Kijk, nou geven ze een reactie of zo. Niet erg. Stomme man. Ja, nou, je was wel gezegd. Oh, ik wil op de camera! Ah, nee! Nee! Wat ga je doen nou, weet je? Gewoon, ik wist niet dat hij het zo filmen.
Natasja, je moet niet... Ja, hé, Nathalie. Jij moet niet zoveel roken, jij. Wil ik geen... Lekker hoor. Ja, dat moet allemaal gebeuren. Alle knopen. Voel je dat? Ja. Ik ben wel ervaren, of niet? Dat zijn gewoon je botten. Een leuke video, nu al op dit ene wil. Zou je nog niet nog? Fijne video. Ja, is het. Morgen wel dat je op de kant bent eruit komen. Ja. Ik ben er mooi links. Morgen zit Nathalie in een ziektewet. Ries er maar aan. Om te vallen. Ja, joh, stress. Nou, de doos even begrijpen. Ja, hier slaap je al. Een leuke foto. Ja, echt wel. Echt niet. Maar ik denk, joh, het is een plaatje. Ja, tuurlijk. Ja, het is een plaatje. Ik ga even kijken, de zon. Frans van Arjen genomen. Hij filmen. Wat wel, altijd. Ondanks die 2 uur slaap altijd best mee. Ja, joh. Ik heb gewoon van Ja, vanmiddag stort je weer in. Jij gaat allemaal te veel joh. Dat doet hij ook. Kun je oud schelen? Hij ligt gewoon te paffen. Hij ligt gewoon te paffen. Wat is dat ook? Vol of naast? Moet alleen nog even